Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. De meermachine. Pier had zijn jaske weer thuis. Hij had het uit de containervisken dat zijn mem het ingooit hier. Het is het jaske van 2 keer. Dat had te krijgen van vrouw Hek. Maar dat jaske oon kan er alles 2 keer zo goed. Maar dat weet geen hier, alleen nog Marieke. Pier zijn huid zal het gas menen. Hij had een lied trekkeke dat erop zitten kan, als er meent. Maar dat ding doet het net. En daar wordt hij net fleuriger van. Verdikke me! Stom apparaat. Doet er het net, hij? Nee, wat tochst. Dat ik niet meer verharig uit een waar helje. Wat is er dan met het ding? Hij is vast doen. Ik krijg die verrekte bouten net los. Alles zit morgen vast. Hou ik weer. Zal ik er eens, hij? Nou, jongen, weet je dat je bijkomst? Ik kan nou geen gejeuzel onder kop hebben. Geen in de hoe zo. Mem, hij had een zin als een baar. Oeh, blil maar wat uit de buurt, jongen. Wist wat, ik neem wel even mee te fietsen, dan bekomt er wel weer. Lieske en ik wel mooi. Dan fietsen we even een slagje door de bosk. Geen domme dan Marieke. Marieke komt hier. Oh, ik best. Neem maar wat lekkers. Maar geen rare dingen van, hoe? Als Marieke een kwartierke letter bij hem komt, had Pier het jaske van 2 keer al om. Wat zist? Waarom hast het jaske aan? Sjen had ik de gas mee naar mij te kind. Dus hij kon de bouten net loskrijgen. Maar ik wel. Wacht je maar. Even de goede sleutel pakken. Zo. Moet ik helpen? Nee. Hoog net. Er komt al beweging in. Zo. Die is los. Nou, de oren nog. Ja. Zo. Makkie. Ja. Even zien wat er om mankeert. Hast je er verstand van? Ja, ja. Oh, ik shot al. Zit een eind touw in vast draait. Dus hij is er heen en meer en nou zit alles vast. Dombol. Ik los, meidje. Dan doet er het wel weer. Het liep het wel of Pier zijn verstand toch het jaske echt wakker zo groot worden is. Want hij had het samen kleer. En als een vakman zette de machine weer in elkaar. Zo. Ik vind het net leuk met Pier, maar het jaske van die. Maar het jaske kent alles. Dat is het correct. Ik wil dit niet meer. Ik kan nooit meer gewoon watchen. Ja, maar dit is toch leuk? Nee, dit is stom. En je mem weet niet eens dat ze het jaske weer uit de container hebben haast. Dat doet alles stiekem. Dat is net eerlijk. Ik wil het niet meer. En wat maakt dan? Als het jaske weer ombrengen. Nee, vrouw Hek. En dan? Wekke woont van. Dat toch ik toch? Nee, dat doet net. Als je dit jaske hoort, wil ik net met mij die watje. Dan ben ik die vriendinnetje echt net langer. Ah, Marieke, toen nou. Nee, als het stomme jaske net uitloekst, blauw ik je net. Oké. Misschien had ze wel gelijk. Morgen dan. Wat mooi. Morgen ging ik naar vrouw Hek. Om het weer om te brengen. Als Toon mij in wijk is. Het was net alleenig. Maar als het jaske aanhouden, dan was het 2 keer zo volle. Haha. Haha. Grappig, hè? Je memmen die komen droen. Ik ja Lies als jong. Mijn jaske. Ah, joggen ze het. Oh ja. Sjakt ik niet meer. Ik breng het toch voort. Ah. Wat ben je in de gauw weer? Lekker fietst. Ja, ja, maar je huid is, ja, hij wil nog meer. Hoe is het met hij zijn mens in? Ik een mens in? Daar heb ik nooit les van. Met zulke skotten van mij. Maar, waarom zit er op die meermachine? Toen wist wat bij opraad, hè? Sorry. Ik ga hem alleen nog maar even maken. Hé? Hoe is het mogelijk? Hoe haast dat gaan, jongen? Dit is een mirakel. Wat zeg ik? Een wonder. Nou, sis dat wel. Je gebeuren meer
meer wonderlijke dingen. Ik ken er maar mijn verstand net bij. Dat oude Joske daar staan naast. Hé, ik weet toch zo kuur zeker dat ik dat juist in de container gooit, ha? Hoe komt het nou weer aan? Nou? Wat had dat er nou bij mij te krijgen? Ja, nou dat weet ik net. Maar wat ik wel weet is dat je vreemde dingen waren. Of zorg ik spoeken? Ja. Een spook mijn Joske hoor. Of Superman. Maar net lang meer. Morgen toch het Joske voor. Dat wordt dan de tweede keer. Ja, want dit is het Joske van 2 keer. Hé?